Limburg kent veel bouwbedrijven, maar hoe zijn ze ontstaan? Daar ga ik naar op zoek in deze reeks Limburgse bouwpioniers. Vandaag in Oudsbergen. Limuco Ventilatie en Stofafzuiging. Opgericht in 1975 door Rick Klerks. In 2004 overgenomen door Jan Stinkens. Er werken 47 mensen en een jaaromzet van 9 miljoen euro. Ik ben Jan Stinkens. Ik ben de eerste generatie die Limuco heeft overgenomen in 2004. Ik ben afgestudeerd in de TISSEM in Bree als elektromechanica. Na mijn legerdienst op 23-jarige leeftijd daarna ben ik dus in de mijn in IJsden begonnen als onderhoudselektricien. Dus in die tijd, de leningen staan heel goedkoop in de mijn en in de mijn werd goed betaald. Als je jong bent, is dat toch een drijfveer. Jaren 86 is er de sprake geweest dus dat ze de mijnen gingen sluiten. Ja, ik was toen rond de 30 jaar. Ja, wat was de toekomst voor mij? En mijn schoonvader die verkocht in die tijd houtbewerkingsmachines. En dan heb ik gezegd, kijk, kunnen we niet samenwerken, want dat is toch iets, machines en toestanden die mij interesseren. En dan ben ik als zelfstandige begonnen. In 1988 hebben we dan Jadi opgericht voor de verkoop van houtbewerkingsmachines en stofafzuiginstallaties. Dit is de eerste camionet waar Jadi mee begonnen is. Nostalgie, hè? En ook dat die klanten nog allemaal klant zijn. Nou, zelfs 30 jaar. Door verloop van de tijd maakten we grotere installaties. We hebben dan regelmatig onderdelen gekocht bij de firma Limuco. We waren dan ook regelmatig concurrenten van elkaar. En in 2004 hebben we dan beslist om Limuco over te nemen. Op dat moment deden we dan dus afzuiginstallaties, zowel voor de industrie als voor de houtbewerkingswereld. En wat we ook deden, we maakten ook metalen trappen. In 2007 hebben we dan beslist dat we een nieuw kantoorgebouw gingen zetten voor zowel onze industriële afzuiginstallaties en ook voor onze interieurafdeling van de trappen. We hebben dan een hele mooie trap zelfs gemaakt hier voor onze inkom. En toch hebben we dan beslist in 2010 om te stoppen met deze afdeling en ons volledig te focussen op de industriële stofafzuiging en ventilatie. Waarmee dat we dan teruggingen naar onze roots, stofafzuiging en ventilatie. En gelijk ik soms altijd zeg, de oude spreekwoorden, schoenmaker blijft bij u leest. Alles in orde? Prima. Vanaf begin 2010 is dan onze zoon Tim mee in het bedrijf gekomen als projectleider. Het is altijd natuurlijk de droom van iedere papa dat zijn bedrijf later kan verder gezet worden door zoon of dochter. Onze Tim heeft altijd gezegd, papa, als ik het kan wil ik het proberen. En ook al ben ik nu al zo gezegd op papier gepensioneerd, ik help hem nog iedere dag verder met het bedrijf te leiden zoveel als ik kan. Onze Pieter dan, die is een paar jaar geleden begonnen ook als magazinier. En ondertussen heeft zich hij dus opgewerkt dat hij samen met Jeffrey de afdeling van de woningventilatie runt. En dat is heel fijn dat nu mijn twee zonen iedere dag dat ik ze bij mij heb. Is Limuco al in orde? Nee, dat ging jij doen. Ik ben ook blij dat Tim zijn echtgenote Sarah hier werkt op personeelsdienst, omdat in deze tijd het bedrijf alleen leiden, dat gaat bijna niet meer. Dus ik vind het fijn dat man en vrouw het samen doen, dat ze weten waarvoor ze staan en welke offers dat er moet gebracht worden om het familiebedrijf aan het draaien te houden, want dat kost toch iedere dag een beetje moeite. Hier hangt de kunstwerk wat we gekregen hebben van de architecten van het gebouw. Dat zijn allemaal fotootjes van onze installaties en van ons personeel. En dat programma dat probeert dus die foto na te maken. De gemiddelde anciëniteit in ons bedrijf is meer dan 15 jaar. En we hebben zelfs meer dan 20 personen die langer dan 20 jaar hier zijn. En we hebben ook bijna geen verloop in ons personeel. Ik ben de tweede generatie en ik ben blij dat ik het levenswerk van papa verder kan zetten. We zijn met twee broers en we hopen dat onze kinderen de derde generatie van Limuco worden. Limuco is een goede, warme familiehanden.